Hey Wille, dit is weer zo'n beetje jongen aan de ton. Ja. Ik heb je metgebracht, Henk Vossen, rallycross. Oh, dat gaat snel dan. Ja, vandaag ben ik snel aan de gang. Ja, en we hebben vandaag ook een dichteres aan de ton. Lisa Noos komt. Ja, en het mensen dat we het zo verkeerd pakken, een oranje kerel op bed. Jerry. Ja. Welkom en fijn dat je kijkt naar deze ganse nieuwe aflevering van het programma Aan de Ton. Ja, en onze eerste gast, daar moet ik heel even iets over vertellen, want hij zat namelijk een keer in een tandartsstoel voor een wortelkanaalbehandeling. En daar moest er toen acuut weg, want hij moest voor een rally op tijd zijn. En ja goed, dat kon ik hem nu vragen. Henk Vossen, welkom bij ons aan de Ton. Henk, kent je dat eens goed liggen? Je kan Limburgs naar gaan, hè? Ja, dat klopt ook wel. Klopt dat van die wortelkanaalbehandeling? Ja, dat klopt. Ja? Ja, als ik van tevoren had gezegd, had ik het meegebracht. Ja. Het is van Monte Carlo 1981 volgens mij. Ja. En toen had ik inderdaad een wortelkanaalbehandeling gehad. En ik moest naar Monte Carlo. En ik zeg tegen de tandarts, maak dat nog maar toe. Ja, maar zitten, dat kan ik nog niet toemaken. Want die behandeling wordt eerst afgelopen zien, dat moet er allemaal uit. En toen heb ik zo'n gehookt ding van mij gekregen, ja. En een putje met amalgaam. Ja. En dan kon ik, als ik er last van kreeg, zelf de noodvulling eruit halen. Dat heb ik ook gedaan. Ja. En dan kwam de rommel er weer uit. En dan kon ik een schepje van de amalgaam weer erin duwen om dat toe te doen. Maar je kost gewoon? Maar ik kost wel gewoon. En ik kreeg fijn een paar foto's mee van mijn gebit. Dus ik toen naar de tandarts moest. Dat ze daar een röntgenfoto hadden van mijn gebit, dat hij meteen kon zien wat eraan. Voor het af te maken. Ja. Even voor de mensen thuis ook. Hier zijn net gisteren teruggekomen van Monaco. Hè? Ja. Hier op de rally van Monte Carlo gereden, zo zeg ik het. Hè? De rally van Monte Carlo. Monte Carlo, zeg het goed, ja. En we vinden het natuurlijk hartstikke chic. Een primeur dat jullie vandaag zijn komen vertellen. Wie is het gegaan? Ja, eigenlijk prima. Wie aan het stuur. We hebben een paar dingen gehad waar, die ze per kunnen nemen. Maar eigenlijk zien we met een auto gestart en die heeft geen klap verkeerd gegeven. We hebben alleen maar benzine in hoeven te doen en hier remblok en hier bang, et cetera. En voor de rest heeft het ding het prima gedaan. Op een lekker bank genomen, maar dat was ik waarschijnlijk zelf schuld. Hè. Dan is ergens afgesneden wat niet kan. Ja. Welke plaats heb je gereden? We zijn 30ste algemeen geworden en derde in onze klasse. Oké, dat is toch netjes? Ja, dat is keurig. Ja, wat is nu bijzonder aan de rally van Monte Carlo? Wat is also... Ja, dat is natuurlijk de atmosfeer en het rijden in de Alpen in de winter. Ja. De hoop is natuurlijk dat er van start tot finish sneeuw ligt. Dat was helaas niet zo. Want alleen op de Col de Trini hebben we sneeuw gezien. Ja, en een paar proeven een beetje dun, maar niet echt dat er zeg maar, een pak sneeuw loopt. Maar het meest bijzondere door is de ontzettende bochtigheid van het parcours. Je moet tellen dat ze meer dan 30 burg per kilometer is. Dus als je zo'n parcours iets van 350 kilometer, dan is het 10.000 burg. Oké, maar dan heb je, hier zijn de rier zeg maar, hè? Maar dan heb je immers nevenlucht zitten, die heel erg belangrijk is. Hè? We moeten weten welke nevenlucht heeft gezeten de afgelopen Ja, dat is Jacques Gillis. En, veel mensen begrijpen dat niet. Die denken dat de navigator een boekje heeft wat hij begint te lezen en dat de rier maar duidt wat hij zegt. Het is iets anders. We zien zelf al een week voor de rally bijna, zien we door. En we hebben 3 dagen besteed om de ganse rally 2 keer te rijden. In een gewone auto. En de mug zal maar 2 keer rijden. Eindelijk rijden we eroverheen. En dan dicteer ik in een bepaald peesnoot bewoordingen. Geef ik de burg aan. De navigator schrijft dat op. Dan rijden we nog een keer. De luur staat op, wat ik de eerste keer heb gezegd. Dan wil er nog een beetje fijn geslepen en dat is het dan. En daarna moesten we dus een paar dagen later voor de echt. Het zijn nog de ijspionnen geloof ik, hè? Nee, dat is wel anders. We zien er zelf, de rally die waren donderdag, vrijdag, zaterdag. Ja? En we hebben de week ervoor op zaterdag, zondag, maandag die proeven verkend. Dan zitten ze dus praktisch een week voor de rally. En door kan gewoon in een paar uur kan door het totale landschap kan veranderen van druge weg naar besnierde weg. Of regen, sneeuw of bevroren weg. Dus eigenlijk is dat wat je dan samen doet. Om het eigenlijk te verwoorden, dat het publiek het gaat beter begrip. Dat is dat je de snelheid bepaalt wie je dat parcours gaat afrijden. Ja, ik geef dus gradaties aan van de burg. Ik geef aan
of het een boog hoog is of dat het een beetje minder is dan heuks en tot dat vol toe. Hè. Deze gradaties in, er is wel een stuk of 10 gradaties in en dat geeft ze dan aan. Of een heerpin is en of een scherpe boog is of een gewone. Nu heb je wie dat ook weer de navigator wat je bij Jacques Gillis, hè, maar daar zit je nu met gegangen naar Monte Carlo, maar je hebt altijd jarenlang met Johan Vindhammer geweest, het goed is, hè. Je wordt een heel goed team ook, zeg maar. Ja. Daar heb ik voor het eerst mee gereden in 1987 al, wie Piet Teunissen is overleden, waar ik ook al zo'n soort rallyhuwelijk mee heb gehad. Teunissen Vossen altijd. Ja, Piet Teunissen was min of meer een begrip, maar die is toen gestorven, die is plotseling overleden. En toen ben ik gegost met Johan Vindhammer, die had toen nog geen ene rally gereden. Dus daar heb ik de eerste rallies mee gereden, Boeken de Spa en zo gaat allemaal. En Jordano, toen mocht ik voor Lancia gaan rijden en die wilden toen een ervaren navigator hebben. Dus toen koos ik eigenlijk niet doorgaan en ik wilde toch ook die kans bij Lancia niet laten zitten. Toen ben ik met een andere navigator, met André Schonewolf gereden. En ja, toen is Johan daar intussen geleerd, want in 1988 heb ik toen wel een gansje mee gereden. Je is ook een Limburger trouwens, Johan ook, hè? Ja, ik moet Helmond als niet. Hij woont in Helden. Ja. Maar goed, daarna ben ik er weer mee gaan rijden. Daar heb ik toch zeker 10, 12 jaar mee gereden. En dat is een super navigator ook geworden. En daar heb je veel prijzen met gewonnen, hè? Hoeveel keer Nederlands kampioen? Nou, met Johan eigenlijk geen ene keer. Ik ben met Piet Teunissen kampioen geworden. En met René Smeets, dat is waar. Wie komt je nu eigenlijk in zo'n sport terecht? Wie geeft dat? Ja, daar ben ik als kind al mee begonnen. Ik bedoel, wie ik 6 jaar was, mocht ik op de slip van mijn vader de auto de garage in rijden. En wie ik 14 was, koos ik alleen al rijden. Ja, maar op een gegeven moment komt ze dus internationaal ergens terecht. Dat is dus een heel parcours wat ze bezig moeten liggen. Ja, maar dat is gewoon de uitdaging. Hè. Dat begint met de Nacht van Venlo, bij wijze van spreken. En dan ga ze in Limburg en ELE rally rijden en zoiets allemaal. En dan komt ze van het einde naar de andere en dan begint ze Europese kampioenschapswedstrijden rijden en wereldkampioenschapswedstrijden. Ja goed, ik denk dat ik op dit moment wel een van de meeste wereldkampioenschapswedstrijden in Nederland heb gereden. Welke auto riet je nu nog op dit moment? Op dit moment mijn Mitsubishi. En waarom riet je een Mitsubishi? Nou omdat het een hele competitieve auto is. Ja? En ook omdat het betaalbaar is. Je kan ze ook met fabrieksauto's rijden, maar dan praat ze over een factor 5 als kijkt naar wat zo'n auto dan kost. Doet je als rallyrijder ook nog tests en zoiets ook? We prepareren, ik ben in de gelukkige omstandigheid dat zolang als ik rally, en dat is dus nu al meer dan 44 jaar, dat ik altijd een privéteam heb gehad met vrijwilligers die met een auto kwamen, dat is nu nog. En dat was zelfs in de tijd van de fabrieksteams, had ik die vrijwilligers erbij. En dat heeft ook eigenlijk altijd het beste gewerkt. Dus die vrijwilligers, en ik zelf voor een stukje. We prepareren zelf de auto en we doen zelf de service tijdens de rally. Daarom vind ik het ook zo'n kunststuk dat we met vrijwilligers zo'n auto zo weten te prepareren dat hij gewoon 2000 kilometer iets om aan de klap te geven. Dat is geweldig, hè? Ja, dat is knap. Dat is heel knap. Ja, Heb je er ook beeldmateriaal van wat je al in je leven hebt gedaan op berekenen? daar is er een hoop van. Ja. Ik heb gehad filmpjes aan u gegeven, kijk misschien tussendoor. Dat is heel veel. Het is misschien zo, dan kunnen we nu even naar die beelden gaan kijken. Wie het hier door het rijden zijn in Monaco dan. Oh, dat is mooi. Of in Monte Carlo wordt, hè? In Monte Carlo. Zeg het goed. Ja, kijk, in Monaco zelf, dat wordt niet gereden. Oké. Ja, er is een kilometer of, als we vanuit Monaco 20 kilometer iets, dan zitten we hoog in de Alpen. Ja. Zo moest je dat zien. Oké, gaan we nu even naar kijken, ja? Oh, fantastisch. Wat we nog niet weten van u is, Wim is Henk Vos in het dagelijks leven. Dat vind ik bedoel dat je race doen al heel lang, want hoeveel jaar race je al? 44 jaar. 44 jaar. Moet ik vragen, wie jong dat je bent? Wel van 45, zeg maar goed.
En nog iets van niks. En nu nog de topsport. Maar Wim, wat doe je in het dagelijks leven? Want dat is misschien ook wel leuk dat de mensen dat weten, toch? Ik doe van alles. Ik ben voorzitter van het Limburg Chateriemuseum. Ja, maar? Ik doe hockeyen, ik doe helllopen, ik doe zwemmen, fietsen. Maar je hebt nog een eigen bedrijf ook nog? Ik heb een eigen bedrijf, ja. Een paar bedrijven eigenlijk. Ja. Ja, dus in Belveld en in Landgraaf. En ja, daar heb ik het ontzettend druk mee. En wie kreeg je dat allemaal gecombineerd? Met racen en het bedrijf en alles? Nou ja, goed, gewoon veel tijd besteden, de werk. Maar ook goede mensen om de keer hebben. En die hebben een heel klein team, het rallyteam, ook in het bedrijf. Goede mensen waar ze gaan niet kunnen sluiten. Ja. Ik heb een soort in een krantenbericht van u gelezen dat als je kleinkinderen hebt en die staan aan de kant van de weg, klopt dat? En ja, dat heb ik ooit geroepen. Als mijn kleinkinderen hub open beginnen te roepen, dan zei het van mij. We hebben nog nooit hub open geroepen. Nee? Nee? Maar die heb je wel, hè? Ja, drie. Die hebben nog nooit hub open. Wie vinden ze dat keer dat doet? Ja, die vinden dat eigenlijk ganz gewoon. Jij hebt allemaal spreekbeurten over rallyen en losse bijen. Die zien alles bijna met helmen. Mijn dochter, mijn jongste dochter, spreekbeurt heel, wie die klein was. Dat werd ik dan met de rallyauto de speelplaats opgereden, zodat ze allemaal kosten kunnen kinderen. Zit dat een kenjer op je van die iets in de rallysport kan doen? Heb je... Tot nu toe niet. Nee? Nee. Dus dat gaat niet gebeuren? Ik denk het niet. Wie is het met de rallysport in Limburg? Op dit moment, want in mijn gevoel vind dat een beetje... Ja, ik vind het een beetje mager. Vroeger hadden we natuurlijk de man Bergstein en Pierre Smeets en noem ze allemaal op. En, dat waren toch mensen die mij de keer trokken. En, op dit moment is het met rally in Limburg eigenlijk best dun. Vroeger had ze altijd de rally, bijvoorbeeld wel eens bij ons in Ech in de omgeving en Limburg. Ja, dat is wat ik net aanstipte. Het is wel duur om ermee te beginnen. Hè. Dat is niet, je kunt ze zomaar een auto kopen, daar moet je toch geld voor hebben. Ja. Dat is wat ik ga wel eens een vuurwerk over rally en zo. Dan zeg ik behalve dat ze misschien straks carrosserieën en misschien ook wel talent is ook een heel op organisatie talent nodig en vermogen om dat allemaal te doen. Ik wil nu kan ik gesponsord worden door mijn eigen bedrijf, maar dat is vroeger ook anders geweest. En dan moest ik gewoon zorgen dat ze het bijeenkrijgen. Dan moest ik een verhaal hebben en dan moest ik zorgen dat het interessant is. Want ik wist 44 jaar geleden al dat ze niet maar een stickerus plek en dat door met de sponsoring ten einde is. Daar moest ik even voor doen. Ik heb voor Dixons ook handtekeningen en Vlissingen staan nu te delen. En nu maar op bij de opening van een nieuwe winkel. Dat soort dingen. Ja. De volgende rally. Wanneer ga je de volgende rally doen? Nou, wat ik er misschien tussendoor nog genomen, weet ik niet zeker. Maar gewoon in ieder geval, dat is onze toersrally, de ELE-rally rieën. De ELE-rally is eerste week juni in Eindhoven, Helmond. Daar speelt het zich af. Dus staat de finish zal wel weer in Helmond zien. En dan gaan we nog altijd hier met een goed gezelschap, soms 2 bussen. Met relaties, personeel en wat iets meer zei van het bedrijf. Fans ook? Fans ook, gewoon ook met, ja? Soms ook fans. Is er een aanhang dat je Nee, nou dat niet zozeer, maar dat doen we dan als een soort incentive voor het bedrijf. Gewoon die mensen van 's morgens tot 's avonds mee. En dat is ook leuk om te zien dat mensen er echt op van 's morgens 8, 9 tot 's avonds 11, 12 bijblijven. En dat blijven volgen en dat fantastisch vinden. Zit er nog een Nederlands kampioenschap in, samen met Jacques Gilles? Dan zou ik er veel moeten gaan rijden. Maar ik moet zeggen dat ik het eigenlijk niet meer leuk vind om zo'n reeks te gaan rijden. Want dan was je verplicht om aan zeg maar 8 wedstrijden deel te nemen. En dat zijn niet allemaal leuke wedstrijden. Ja, oké. Je wilt... Dus ik wil eigenlijk alleen maar wedstrijden rijden die leuk zijn om te rijden. En ook die wat inhoud hebben. En dat zijn toch WK-rallies. Dat is gewoon in elk geval, ik heb nog Monte Carlo gedaan. Ik ga nog 2 WK-rallies doen. Eén is de Duitsland Rally in Trier en één is de Rally de France, ook WK. En die speelt zich in de buurt van Straatsburg af. Henk Vossen, mogen we je hartelijk danken dat je bij ons hier aan de ton zijn gekomen vertellen. En succes met de rallysport. Dat je nog, dat de kleinkinderen toch nog lang mogen aanmoedigen, laat ik het zo zeggen. Ja? Dankjewel. Oké, Graag gedaan. Dankjewel. Succes.